Ja, en zo zijn we weer op het punt om te gaan slapen. Lekker slapen. Even alles verwerken wat de dag gebracht heeft. Misschien onverwachte ontmoetingen, onverwachte Skype-gesprekken, onverwacht nieuws misschien, een onverwachte bevalling, kan ook. En ineens dan heb je zin om te gaan slapen. Dan verwerk je nog dit en dat en zo. En dat het beter gaat, dat nieuws hebben we ook gehoord. En dat mensen langzamerhand al denken aan het dagelijks leven. De scholen gaan misschien weer binnenkort open, over een paar weken. Maar er is zicht op. De kappers gaan weer open. Dan kan ik ook weer naar de kapper gaan. En ik weet nog niet hoe die gaat knippen, want die anderhalve meter, die moet je wel in acht nemen. Dus dat wordt nog wel heel spannend. Ik heb wel beelden gezien van schade aan grote stokken. En dat je dan op afstand zo knip, knip, knip doet. Maar ik weet niet of dat prettig is, want de kappershand is toch ook wel fijn eigenlijk. Je voelt dan toch ook wel het contact met de kapper. Maar goed, daar moeten we nu niet aan denken, hoe je daar ook wel fijn over kan dromen. Over een fijne kapper die lekker in je haar zit te woelen, voor zover je haar hebt. Ook mensen die kaal zijn gaan ook vaak nog naar de kapper uit gewoonte. En de kapper doet er net wel of er wel nog haar op zit. Maar hij weet ook wel dat er geen haar op zit. En de persoon zelf weet ook wel dat er geen haar op zit. Maar het is de gewoonte eigenlijk, hè, waardoor dat gebeurt. Daar gaan we het niet over hebben. Daar hoeft u niet over te dromen. Dus u bent helemaal vrij ook in waar u ook over wilt dromen. Ook, hoor. U mag ook over een konijntje dromen. Dat doe ik ook wel eens, over een heel klein lief konijntje wat honger heeft. En dan om het zoeken. Wat is nou een wortel? Ik kan helemaal geen wortel vinden. Dan, heel zielig is dat ook. Of een muis die op kaas uit is, s'nachts. Waar is nou een stukje kaas? En dan vindt hij uiteindelijk een stukje kaas en dan plek de muizen valt en zijn pak, hoofd eraf. Daar hoef je ook niet, daar kan je over dromen, maar het is misschien zielig om daarover te dromen. Er zijn heel veel mogelijkheden om te dromen, want je kunt me een beetje aan het kwijlen, want wat het fijne is, wat je overdags meemaakt, dat verwerk je 's nachts in een droom. En al is de ellende nog zo groot overdag, in je droom is er vrede en in je droom is er rust. Lekker, hè? En ik eindig met een heel kort gedicht. Ik ben al aan het gapen, want ik heb zin om te slapen. Het is maar een heel kort gedicht, maar ik kan lezen me op. Lekker slapen en tot morgen.